namens het bestuur van de buurt Plintertown en de buurtboerderij heet ik jullie allemaal heel, heel hartelijk welkom. Want het is toch eigenlijk weer een heel bijzonder moment vandaag. Hier vanmorgen waren hier 10 mensen bezig om de buurt Plintertown in het kader van En Al Doet om het hier prachtig te maken en op te knappen. Op de buurtboerderij waren mensen bezig en vanmiddag dan de mooie opening van het rolstoelpad. Deze tuin die ligt hier nu een jaar, 2, 3. Eigenlijk in volle glorie en die wordt steeds groter en groter en groter en mooier. En eigenlijk misten we nog natuurlijk een hele belangrijke. Hoe kunnen we alle mensen ervan laten genieten? Jenny, we hebben niet geoefend, maar we gaan het toch proberen. Mooi pad, aan jou de eer. Nou, wacht, ik zal mijn hand gebruiken. Ik zal het zo handen. Ja. Voilà. Nou, ik de eerste. Ja. En jij de tweede? Ik vind het prima. Wat een samenwerking. Deze doen. Je hoort het ook, Kees. 3, 2. Ja. Hoppakee. Gefeliciteerd. Hoi. Oh nee, ik kan hem makkelijk doen. Ja. Nou Leon, als jij Jenny wil begrijpen. Jenny, vertel toch eens, wat is hier te doen? Nou, dit is gewoon de opening van de Vlindertuin. Dat we via een mooi pad gewoon in de Vlindertuin kunnen komen. Met de rollator, met een rolstoel, een scootmobiel, een kinderwagen. Tot nu toe was dat niet mogelijk. Het is natuurlijk ontzettend leuk om hier te mogen openen en dan heel snel naar beneden te kunnen gaan. Want naar beneden gaat altijd vlugger dan naar boven. Maar was het niet adembenemend stijl naar beneden? Nee, het is precies naar de richtlijnen van Natuur zonder drempel aangelegd. Op advies van het platform voor mensen met een beperking. Dus het is helemaal niet stijl. Alleen belangrijk is de ondergrond. En daar hebben ze van de week nog even aan moeten werken. Want daar was een foutje mee gemaakt. Dit is een vlindertuin, dat ligt in een kuil als je hier langs rijdt. En aan de overkant is de buurtboerderij. Deze kuil heeft nog een ander doel dan alleen maar vlindertuin zijn, hè? Ja, het is eigenlijk een wadi, een soort overstort van het regenwater als het heel hard regent. En dat is tegenwoordig vanwege het klimaat, kan het tekeer gaan, kunnen vele straten onder water en dan moet het hier instromen. Het is wel een feestje hier. Ja, het is hier echt een feestje. Het is educatief voor de kinderen. Maar het is ook gewoon ontzettend leuk dat ik hier gewoon aan de speciale rolstoel picknicktafel kan zitten. Om mee te kijken van hoe plezier iedereen heeft. Wat is nou een rolstoel picknicktafel? Wat is daar nou zo bijzonder aan? Nou, eigenlijk is het een gewone picknicktafel. Maar aan één kant is een beetje een over. De plank is eigenlijk steekt een stuk over, zodat je mooi met je rolstoel aan kan schuiven. Ik dwing jou tot technische hoogstandjes. Ja, hè? Ja, dat kan je wel zeggen. Ik zag net ook nog meneer met een elektrische apparaat naar beneden denderen. Geweldig, hè? Met zijn hondje voorop. Ja, nou dat is genieten toch? Dat is hartstikke leuk. Ja. Ja, iedereen hoort er gewoon bij. En op deze manier kan iedereen gewoon meedoen. En iedereen is hier welkom. En dat maakt het zo bijzonder. Jij zit in het platform voor mensen met een beperking. Dat heet afgekort PMB Eersel. Nou, we proberen eigenlijk de mensen van bewust te maken dat gewoon iedereen mee moet kunnen doen. En dat gaat heel ver natuurlijk, hè? Gewoon meedoen met sporten. Maar ook gewoon dat het de openbare ruimte toegankelijk is. Hè? Dat er aan afritjes zijn bij stoepen. Of de stoepen niet te schuin aflopen. Want dat kost ontzettend veel energie. En ook dat mensen zich bewust worden om bijvoorbeeld geen auto's op de stoep te parkeren. Want dat is levensgevaarlijk. Want als jij met de kinderwagen of met de rolstoel er niet door kunt, moet jij over de straat verder. En daar maken we ons hard voor. De inclusieve samenleving, dat betekent dus inclusief jij met je beperking en die andere meneer die niet kan zien en die man autisme daar een vorm van heeft. Ja, maar niet alleen mensen met een beperking, alle de kwetsbare groepen. Eigenlijk iedereen, ook de laaggeletterden. Maar eigenlijk is inclusief iedereen. En vaak zie je nu dat beleidsstukken en zo gemaakt worden voor 80% van de mensen. He? En dat is hartstikke fijn. Maar 20% die breekt bij wijze van spreken zijn nek. En daar wordt dan niet aan gedacht. En dan is aan jou de vraag, wie is er nu eigenlijk beperkt? Degene met de beperking of degene die je niet aan denkt?
degene die er niet aan denkt.